your girl. Ik is blij om allemaal te zien. Nee, ik is zeker jullie. Ik is blij om allemaal te zien. Nee, ik is zeker jullie weer dat harde kruppen gaan voorwerpen worden. Dit is nou de eerste product van die Thailand op de dag. In Afrikaans is ongelukkig, maar de eerste van ik weer op de lastige weer. Ik voel ongerust. Es focus de is. Tonight. Papai, Ja, oké, maar Ayman is rustig. Los, Ayman. Los niet, Ayman. Ja, Ayman is afgetreden. You need to be prepared to pray strong. Jij kan niet die hele portaal wakker stuk in de serie zo gaan. Dat is te laat. Dit is wat ik elke jaar doe. En stel dat je ziet de hele portaal wakker. Eerste portaal spelen, tweede portaal heb je zelfs gezien. Daar is het grote al was weer dus die was in de klas. Nee, dat is nog zien. En die derde portaal wordt wel een van de eerste rol. En het is na klasse te bekomen. Zo jij moet het over andere. Yan mau. Waar is dat kippie? Stand. Ze hebben mij nog geprik daar van, ik mas jou. Zie zo mijn maat. Today is part one of the vlog. No? Wat is dat? Part one of the vlog. Part 1 of the vlog, wat een vlog. Zet je vlogkie? Zet je vlogkie? Als je vlog ini, asa video. Asa video. My hair's always loose because I'm dead girl. Period. Period. Priwada. Di period di priwada. Bon, kay di man ni pera may RIP di Awoy. Nabulu. I wanna get copyrighted. Ek bali me ruki. They said it elke jaar. Ek bali me ruki. Ek bali me nie. Ja. Ja, jy moet so. Hulle daai om man toe by iPhone. Sy dat is ja, was ons. Mas ons water. Ja. Was ons daai bio na like ons Guys, water. I don't know, but I don't have the energy. I'm currently going to a pub or something, and it's not making me feeling okay. But I know I got it because I'm always... Kijk dit. You guys missing my vlog. That is not the point of this video. I'm permanently going to do something, and I know I got this because I've always been that strong girl. And currently my boyfriend is not always be that girl. So currently my boyfriend is not even talking to me, or I'm not even talking. He's not your boyfriend. He's not your boyfriend anymore. He's your ex. But I still love him. What? He's currently my boyfriend. Who's my little piece? Zie zo mijn maat. Ik kan niet zo dat nou. En ons bij de huis. Mijn ouders, mijn auntie. Mijn auntie, dat is een perskaboel. Een lekker perskaboel. Zat me nog geprik daar van, ik mas jou. Die pers is clean, man. Die pers is clean. Sama pa yun sa magkaka ng DJ Jai.
In the light. Sa video. I'm not feeling okay, guys. Ik kan toch uit het zaten food. And guys, please go subscribe to our channel. Go subscribe to our channel also. I will put the link of our channel here. She hasn't made any videos yet, but Life is will mean Peter so. Italian. Was feeling. so this is currently period. Because we are consuming. So I'll put it here on the bottom. Now, after this period, we have like time and then I will. I'm gonna have more time to talk to you guys. Yeah, guys, it's your boy Smiley. Guys, I can't even drink now my cucumber water because my bottle is holding a phone and I'm so. Guys, wat gooi je een quick freestyle voor jullie, man? Wat gooi je? Een quick freestyle voor jullie. Hou vast. The stuff is cut. It's your bro. It's your boy Smiley. It's your bro, but it's. Waar is het dan? Y'all turn like over my vlog here. Like, what the fuck? Y'all got your own perspective on that. It's fine. Ay, siya, kung may mapakari, hindi ka lang Maar right, I'm gonna do So it. guys, I'm gonna do it without the. How does it feel to be in Matric? How does it feel to be in matriek? Like, Bro, mijn broer, mijn laatste jaar gaat daarna van de school af voor koorschool. Dat lekker jaar. you Nico. Mai, ik voel me mai ik wat dino nito isi. Ik ook, je. Maar ik kan zien met de man het lama. Full. Maar die jaren ze jou pas ik hier vandaag. Graag 12. And are you guys gonna have Matric parties? No. Why not? No. Yes. Why not? No. Who's your party? Yes. No. You of course. Why did you look at me like that? Liko iyo kayo. Papai, kolla is hier, man. Easy bow. Listen up. You wanna listen? Ging it. So this is the eating stuff for the day and cucumber water and then cow for the day. What's wrong? Why are you looking at me like that? Sinzai, Mickey's na ba man? Right out of thing. Wat boot? Aber es muss hoste jou beter met vandaag half uur. Morgen is niemand te beter, morgen boter en morgen gejaagd. En is het been. Zijn jullie op TikTok? Oké. Zijn jullie op TikTok? Oh my god. Why not? Nou moet ik bijna nog voor jou draaien, jongen. Let's see. Why not? Maar ook toch gewoon. Je kan avond nooit aan rijden. Daar is mijn laat. Daar is alweer 30 minuten van die dag. Nee, ik kan niet eten. As in a life. Min avond lullig was. So, die rijdt het zo van het in zijn show with the shop. 7. She eats sushi. I don't know why. I like sushi like when Sushi I is see fucking good. Sushi is so good. But the sushi na naman tayo mo yun na as much guys don't mind us talking Afrikaans. We are mixing our languages. Most of the viewers South African and Kaya ka ni Baba, ups din mga in us
in man-made as Pan-America. Iba ito po eh. En ik lust is van de water. I kept Hindi ako nito ka lang. Laki niya. Ik bij het ook. Ik ben check ook. Hindi ako. Ako. Bakit? Ikaw. Guys, don't mind me. Like I said in the Naya ko na utin friend mo. that ang character ka. Hoy, ya! We don't show it. They say so we hate the Hoy. Yo. Ika ay ako na Don't sing because then I'm gonna get copyright for the video. That is Aquam. That is my best friend. And to my man, and to my man that's watching this, fuck you. This is my man. My man is a loser, yo. The man can be used. What about me, bitch? That is my other main bitch. I was just we are fucking best friends, so what did I? That is my other main bitch. We are currently almost 2 years of friendship. Nakakabas. Dok. Aya. Hard work, crying, embarrassment, breakups. Was ka na van elkaar sa verhouding? Not me, guys. She's always No. I'm glad. I am happy that I'm playing this topic. Guys, every month when I get a message on my WhatsApp, all that pops up, they'll say, I need to tell you something you need to know. And guess what? It's about a relationship. I'm currently a therapist and a lawyer. I have to sort out the case. Yun, I can share sa mga ko sa So let's process. Ada di mana langsung ini? Yeah. Kayak aku. Lagi. Magkawag ko pa yan. Magkawag is. Ay, di ba ka pumunta ka? Hi, bitch. Hi, bitch. How are you doing? What are you guys doing in our vlog? Vlog. Vlog. It's a vlog. It's my new cup. I know you guys are gonna ask why do I freeze cucumber water, but it helps with my iron. She said it. Imagine, they do not live of She has very low iron. That's what. Don't you get? That's fucking goed aan. So guys, as you can see, we are also busy DJing here. Not we. Not They we. are DJing. Not they. Me. I. Me. Be masama I. Not I. I. Me. You see I. It's I. Who are you? You see I. It's I. Who are you? Me. No. I'm you. No, and I am me. No, I am you. Guys, they are talking about that Rush Hour movie. My man. For real, Aya. You guys remember Master Bones? You must wait for that. Money, paisa. Hey, you must wait for that. Money, paisa. We call it paisa, guys. It's so nice to be back at school because I'm always laughing at school and at home I'm being like behind closed doors. Like I said, I'm going through something.
Bakso, fully. Als je maar ik hou van dieren. Dieren, ik hou van. Ja, man. Ik hou bij van dieren. Bakso. Why you touching my titty, bro? Tidi mo. Sorry, guys. Ako yun. Kaya natin dito sa full fat. Pati Pixie. Wala ba kami? Anyway, what's it English? No, not really, but that's what I say. Ang favorite course, patulog mo. Nagkakas mo sa Kiss. nakaka-hate. Why is it interested in my life, bro? Ik is maar net die wijpen van. Kamu zit kan niet. Ik ben iets wat zijn meisje naar zitten van als je leraar Zien. Ik hou niet van hij. En dan kijk ik ga nu zeggen. Oorspronkelijk. Ja, vandaag stop ik als papa was de mensen jouken zoveel. Maar weet ik wil erbij. Dus elke dag stop ik. Als er een dus mijn dag stop ik. Dat is zo normaal. My opinion. Wat is je opinie? In wat van my opinion? That's everything. Wat van my opinion? Wat van my opinion? Maar wij van dus. Als ze van niet. Ze gaat nog steeds gaggen. Tot ze ja gaat zijn. Van de iemand dat wil kennen. Ik wacht als ik study misschien met de wonen. Ik weet niet waar, zo die gaat zal ik dan komen. Ik wil alleen met die jongens naar dan ik kan daar misschien. Ik heb het nog dan. Maar mezelf in, mezelf. Servië, mijn phone van 5 uur tussen. Waarschijnlijk is het schooljaar, van het schooljaar, als je school naar 6 maanden. 6 maanden. Nee, gewoon nou, als je nog weggaat, die vakantie is ook nog tussen en dan is het bij jou mijn maanden van academie. Zo geniet die laatste keer in die banken gaan zitten. En je kan niet via als een leerder aan die banken zitten van komende Van albei afgrond probeer hulle van west na oos en die beste en snelhede van 40 tot 90 km/h. Daar by die derde bullet skryf jy my spoed. Spoed. Vinnig probeer. Spoed. Vinnig probeer om middel te skryf. Dan onder dit bullet sal
Soms zal er reeds fronten ontwikkelen waarin 3 of 4 fronten op elkaar volgen in een familiefronten. Zo, daar kan je een familiefronten highlight. En 3 of 4 fronten op elkaar, dan maak je net een filmpje van familiefronten naar 3 of 4. Highlight ja, dan maak je een filmpje van familiefronten naar 3 of 4. Want als je vraag is dat bijvoorbeeld een jou, wat noem je reachfronten wat op elkaar volgen? Dan is anders een ander blokje bier, dat misschien staan van familiefronten staan. Of wie zij daar vergelijken. Ja, elke dag volgende jonge front is even verder noord en west als zijn voorganger. Die frontzone kan 50 tot 100 kilometer wijs wees. Dus je omlaag. Watter toestanden als nodig voor die vorming van middelbreedte cyclonen. Middelbreedte cyclonen als voetspiralen kan herhaaldelijk in die poolvorm afvorm, versterk en verdwijnen. De toestanden wat gunstig is voor die vorming van een middelbreedte cycloon, daar eigenlijk voor mij heel simpel bij die dorpen. De toestanden wat gunstig is voor die vorming van een middelbreedte cycloon. Twee groot hoogdrukcellen anticyklonen zijn contact op die poolvorm. Ja, als dingen klaar gezet, die toestanden wat gunstig is voor een middelbreedte cycloon. Met andere woorden is dat alles zo vaag. Maar wat is nodig om te vormen? Staan je? Alles onder dat is nodig om te vormen. Die warm subtropische hoogdruk bevat een warmvochtige ziel-luchtmassa. Die polaire hoogdruk bevat een koude droge luchtmassa. Die luchtdruk convergeert vanuit tegenovergestelde drukking bij de twee kanten van die poolvorm. Versturings op die poolvorm leidt tot een onstabiele situatie dat de plaatselijke laagdrukschema waar lucht zal invloeien en waarom zal de lucht circuleren. Dan 1, 2, 3, 4, 5. Zo, daar zo bij nummer 4. Wat is de ontwikkelingsstadiums en verwante weerstoestanden van middelbreedte cyclonen? Daar schrijf je voor mij as in hakies 5 ontwikkelingsstadiums. Dat je weet dat van middelbreedte cyclonen 5 ontwikkelingsstadiums. Hoe ontwikkelijk en hoe ontwindend. 5 ontwikkelingsstadiums. 5 ontwikkelingsstadiums. Die aanvangsstadium, daar kan je schrijven voor my die beginstadium. Daar kan je ook voor my schrijven die beginstadium. Een middelbreedte cycloon is amper soos 'n kind. Soos 'n babatjie. Verstaan? En as jy vergelyking betref daarna, as jy kyk na, as jy kyk daarna, die aanvangsstadium of die beginstadium, as dat die kind word in die baarmoeder gevorm, as 'n fetus, dan word dit gevorm in die baarmoeder. Weet jy? Dan die golfstadium, die kind is nog volledig gevorm. Ja? So die kind is nog weg, die maas is basically recht op geboortegeskenk. En dan, in nummer 3, die volwassen stadium, die kind komt uit. Die occlusiestadium gaan die tiener, die fetus, eerste, dan is die tienerstadium, die kind die tiener gaan, dan gaat die kind groot, volwassen, dan gaat die kind in zijn middenkies, naar voetjes toe, naar die kind op. That's the end of the video today. Ya, kasi kanina na ako, nagtutsun ng nog, ijari siya ka dyan.
Kasi ito iets van ik gelegen. Awal every ko pa kami aansulit. Di pa tayo. Oh guys, yeah, that's the Di pa end of the tabi. video for Weet je wat today. ik later gewoon geloven? So, please subscribe to the channel and please tell your friends, your sisters, your siblings. Subscribe, you know. And And yeah, thank you for watching this video. And I'll see you guys next time. Bye.